bijzondere militaire ceremonie zaterdagmiddag op het Lindenplein in Brunsum. Daar vond voor het eerst een openbare beëdiging plaats van zo'n 30 reservisten. Dat zijn burgers die een militaire opleiding gevolgd hebben en ingezet kunnen worden als door het leger op hen een beroep gedaan wordt. De Delta-compagnie van het 30 Natris-bataljon is sinds kort gehuisvest in Brunsum, bij de NAVO-basis Joint Forces Command. De openbare beëdiging trok veel bekijks. Deze militairen zijn naar Brunsum gekomen omdat ze in deze regio wonen en werken. En vandaag worden er een aantal militairen van hun beëdigd. En dan komen we allemaal bij elkaar. Dat is een goed gebruik. Het valt me op dat het allemaal de wat lagere rangen zijn. Soldaten, één sergeant geloof ik, maar voor de rest geen hogere rangen. Hoe komt dat? Nou, in het verleden hadden we natuurlijk vanuit de dienstplicht alle rangen beschikbaar. Mensen konden dan na het verlaten van de dienstplicht in de nationale reserve instromen. Nou, dat is tegenwoordig niet meer. We hebben nu, wat je zegt, spijkerbroeken. Dus ze stromen in van onderaf, krijgen de eten en beginnen dan met de opleiding en de eten en beloften zoals hier vandaag. Uitzondering daarop, en dat is waar u op doelde, zijn beroepsmilitairen die de krijgsmacht verlaten en dan instromen in de rang waarin ze waren. En als ze niet beëdigd zijn, worden ze hier beëdigd. Wat zijn er voor een soort mensen die zich daarvoor opgeven? Het zijn mensen die natuurlijk iets hebben met de krijgsmacht, maar het zijn ook mensen met een groot verantwoordingsbesef en die iets willen doen voor de maatschappij. En daar toch best wel veel vrije tijd naast hun werk en hun gezin of hun relatie in willen steken. Was het vroeger met de Koude Oorlog ergens logisch dat je extra militairen nodig had voor het geval dat er iets ging gebeuren. De dreiging is nu wat minder, het is meer terrorisme geworden. Zijn deze mensen nog in grote getallen nodig dan? Ik denk inderdaad dat het juist is dat het dreigingsbeeld anders is. Maar u geeft het zelf al aan, de dreiging zit meer lokaal. Nou, dat sluit aardig aan. De aantallen zijn minder, dat is bekend. De krijgsmacht is kleiner. Maar het aantal reservisten is eigenlijk al stabiel, zo'n 3.500, 4.000 in Nederland. Ja. Maanwacht. Rechts denken. Mars. Maanwacht. Wat? Burgemeester Luc Wienans van Brunsum is blij met de komst van de reservisten. De wijze waarop deze personen zich vrijwillig inzetten voor het land juicht hij dan ook toe. Dat is hartstikke goed. Als je ook inderdaad hoort wat zij allemaal moeten inzetten, moeten inleveren aan privé-kwaliteit om dit werk te kunnen en mogen doen, dan is dat fantastisch. En ik moet ook wel zeggen, volgens mij is er niks mooiers dan werken aan vrede, veiligheid en welvaart. En dat doen zij toch op deze manier hartstikke goed. Dus de eenheid die er terechtgekomen heeft de gemeente Brunsum u uitgenodigd of hebben ze gevraagd, mogen we hier komen? Nou, het is inderdaad een samenspel geweest. Er zijn allerlei contacten natuurlijk, omdat wij ook de Joint Forces Command hier in ons midden hebben. Zijn er allerlei lijnen die we benut hebben en ook aangegeven hebben dat Brunsum een hele aantrekkelijke locatie is om met de Nationale Reserve te landen. Nou, en dat is gelukt. Ik beloof trouw aan de koning. Gehoorzaamheid aan de wet. En onderwerping aan de krijgstucht. Dat beloof ik. Ik zweer trouw aan de koning. Ik zweer trouw aan de koning. Gehoorzaamheid aan de wetten. Gehoorzaamheid aan de wetten. Onderwerping aan de krijgstucht. En onderwerping aan de krijgstucht. Zo waarlijk helpt mij God almachtig. Ik beloof trouw aan de koning. Ik beloof trouw aan de koning. Gehoorzaamheid aan de wetten. Gehoorzaamheid aan de wetten. Het 30 Natris-bataljon is natuurlijk blij met het warm welkom in Brunsum. Het betekent naast de NAVO-basis JFC en de AWACS-basis op steenworp afstand een nog grotere militaire aanwezigheid in de voormalige mijnstreek. Aangezien we in deze regio geen kazerne hadden, zult u de activiteiten van de reservisten hier, de Delta-compie, zult u zien. Ze zullen oefenen
En men zal ze tegenkomen en op weg naar de kazerne en terug en met trainingen. Ja, dat is zeker. Het is een mooi boek wat je gekregen hebt. Ja, zeker een mooi boek. Ja. Waarom soldaat worden? Ja, van jongs af aan had ik interesse gehad. Korps Nationale Reserve perfect combineren met mijn studie. En dan, heel mooi. De dienstplicht is voorbij, dus dat zat er al niet meer in. Nee, dat zat er niet meer in, helaas. Ja, klopt. De taken die je krijgt? Ja, de bewakingstaken inzetten ook voor de samenleving. Dat is ook iets wat mij heel erg, vind ik wel heel goed dat dat gebeurt. En dat wil ik me graag voor inzetten. Mooi papier gekregen, dat komt waar te hangen? Dat komt, ik denk, te hangen ergens in de woonkamer. Dat weet ik wel zeker. Trots? Zeer zeker. Jongensdroom? Altijd geweest. Om iets bij Defensie te gaan doen, een opleiding gaan doen, daar toch blijven hangen. En dit is de manier om dat toch te gaan combineren. Waarom dan geen meteen beroepsmilitair worden? Ik wilde gewoon gaan studeren en iets gaan bereiken in het leven. En uiteindelijk is de jongensdroom toch weer teruggekomen van Defensie. En dus ben ik toch maar bij de Natris gegaan. Waarom soldaat? Het was een beetje een begin van een carrière bij Defensie, zeg maar. Je kunt niet zeggen, het was een jongensdroom natuurlijk. Nee, het was wel een meisjesdroom, als ik het mag zeggen.